Grien in het griene bakje. Rijn, stiekem vind ik mij, maar dat is nog wel leuk, jammer dat. Wat Ilde zelf heel geweldig vond, weer deze. Haar make-up spiegeltje. Wat ze echt heel leuk vond, die is van tante Ilse gekregen. Oh, ik denk helemaal. Maar ze dus ja, de blijft gewoon onder kan zitten. Dus dat is zeker voor Ilde haar leeftijd wel heel leuk. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Nou jongens, ik kreeg de vraag van wat voor leuks had Ildau en Famke voor Fjouwer hier nou alweer op een jitje kregen. Want het is lastig altijd wat te bedenken. En ik denk, nou, dat vind ik nou een leuk idee om even te vertellen van nou, wat had ze ongeveer gekregen en wat voor ideeën ben er nog meer. En wat is dus Jan en Famke die een Iris Fjouwer werd. Dus je hoort in deze vlog, ja, net een top 4, want ik ga volle meer in. Ik zal er eerst een top 4 van mij, maar mijn top 10 is het ongeveer, denk ik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mijn top 9, denk ik. Zoiets. Dus ja, al je leuke ideeën voor een jitje. Als allereerste, wat altijd goed is en bloot klaai. Je kunt van alles van meidje. Ze kunnen hun creativiteit in kwijt. Ze willen lekker dwalen met de hand. Ja, dan kun je het in alle kleuren krijgen. Zelfs met glitters in de burg. Klaai is altijd een goed idee. Dus die zit sowieso in mijn listje. Wat ik zelf echt super leuk vind is dit. Dit heet... ja, de kist, ik weet nog, het had net echt een nummer. Maar een kist, de band echt, nou ja, de kleuren en op een goede manier dwang. Haast al je bakjes in goede kleuren. En het idee is dan dat de band zelf, de lepeltjes, de goede kleur in de goede bakjes doet. En nou, Ilde die vernieuwt hij er echt tien en tien mee, dus dat is wel echt heel leuk. Nou ja, ze kisten dus al je grien in het griene bakje, reet in het rode bakje. Die zit echt zeker op mijn favoriete listje. Ik zet al hier een plakje. Oranje, stiekem vind ik mij, maar dat is nog wel leuk, jammer dat. Maar dat is natuurlijk echt leuk. Als toen nog spultjes of dingetjes had die het zelf echt leuk vindt, is het echt leuk om together te doen. Ja, die dus. En goed voor de kleurenkennis, motoriek, hartstikke leuk. En als we het dan over together bouwen gaan, of together een spultje dan vond ik deze die Ildo ik kreeg, vond ik toch echt wel heel leuk. En zeker Lego is dus zeker voor Famkes. Maar ik zeg Famke voor Fjouwer om alleen nog te bouwen is nog wel wat lastig. Maar nou, together met jaren en wie had Ildo dit maken en vonden ze echt heel leuk. En mama zei, zit ik nog echt als er mijn boatje kist, zeg maar. Zit je nog wel laadjes in, de kist van alles in, de kist de prinses draaien litten. Dan kan ik zeggen van ik doe hem dicht. Is het echt een kistje. Dus ja, vond ik echt heel leuk cadeau en Ildo ook. Dus dat is ook heel leuk om dan together met die dochter te doen. Dus zit echt op mijn favoriete listje. Wat Ildo zelf heel geweldig vond, weer deze. Haar make-up spiegeltje. Vond ze helemaal geweldig. Nou ja, en je hebt natuurlijk echt wat make-upjes bij. Ja, ik hoorde vroeger echt zelf zo'n bot van verklaaien en make-uppen. Maar ze zeggen er op een gegeven moment net maar uit. We krijgen clowntjes, maar ja, ze willen gewoon lipgloss en een beetje ooskaardio en een doekje erover. Is ik misschien nog een onder de douche. Dus dat vonden ze echt heel leuk. Dus van die leeftijd zeker een onrieder. Wat ze echt heel leuk vond, hier is van tante Ilse kregen. Oh, denk ik helemaal. Wat ze echt heel leuk vond, weer deze camera. En die had ze van tante Ilse gekregen. Famke hier deze op haar jitje kregen. En vond Ilse wel zo leuk. Dus toen dacht mijn zusje van, hey, dat is een leuk idee. En ja, het is ook echt heel leuk. Toen kon ik echt gewoon zelf foto's maatje. Kun je ook nog weer opladen naar de computer daar. Haast filtertjes, dus dat het een mooie roze achtergrond is. Of dat het eerkens haast. Of liet ze kwarte filmpjes maatje. Ja, de pixels is wel een beetje minder dan we wend binnen. Maar je iPhone's en Samsung's en dat soort dingen. Maar voor de band is dit toch echt wel heel leuk. Er staan ongeveer denk ik 100 foto's al op van Poes en de Hoen. Vindt ze hartstikke leuk. Dus ja, echt heel leuk cadeautje. Echt heel leuk is, daar ben ik heel bevot aan denk ik. Tada! De knikkerbaan. Knikkerbaan is natuurlijk super leuk om together of mijn grote broer of zus te bouwen. En ja, kist precies zo bouwen het eerst hier, maar kist natuurlijk ook helemaal in eigen idee of variatie doen. En lekker creatief is en shit werd het baltje dat heen gaat. Dus heel leuk cadeau. Wie mag hem nog bouwen, maar nou, Lois hier, ik kreeg nog een jeetje. Dus dat is dan wel leuk. Ik is een beetje als je 12 wat oudere nichtjes had. Ja, dat was zanger het succes. Dus ik zei dat vind ik echt wel heel leuk voor Ildau. Dus de knikkerbaar.
En wat het natuurlijk altijd goed doet. Semermin, Barbies. Altijd goed. Ilde vindt het geweldig om de poppen maar in bad. Nou, hoe leuk is het dan dat die pop echt nog een semermin is. Dus ja, heel blij mij. Vindt ze zelf ook prachtig. Dus Barbies doet het altijd goed. Knutselen is natuurlijk echt altijd een goed idee. Maar ik vond deze toch specifiek wel heel erg leuk. Dit is echt een boekje. En nou ja, zou zeggen, dit wien gewoon kele beren. Maar die kist dan omklaaien, zeg maar. Als je er nog een keel is, dan kijk je hoe het eerst weer. Het zal heel omklaaien, denk ik. Ja. Nou, hier kun je bijvoorbeeld de tas vullen. En dan kun je gewoon met stickertjes eraan steeds. Maar hier nou, had Hilda had een shirt om, die schoenen, die een pet op, bril op. Zie je zit, ja, je kunt dan kiezen. Je kunt holtjes maatje. En ja, vond ik echt een heel leuk idee. Dus, en dat was echt een groot succes. Dus echt dan hoor je er een stickerboek. Dat is niet een omklaaikist. Hilda had extra iets bij Beppe Klaasje. Dat is dan mijn magneten. Dus dan, dat is echt wel heel leuk. Dan kun je het echt omklaaien, maar dan mijn magneten. Een rakje, kist er nog een broekje. En ja, dat is echt wel heel leuk. Maar ik vond dit stickerboek echt super leuk idee. Nou ja, en wat natuurlijk altijd een goed idee is een leesboek. Of in dit geval een flapkeboek. Lezen vind ik altijd leuk. En dan ben ik echt even intensief met z'n beiden daarmee dwaande. Vind ik altijd wel heel leuk. En wat mij dit boek gewoon echt is, er zit echt vragen in. En dan stek je er zelf wat van op en de ben ik. Dus dat is wel nieuwsgierig. Ja, voor een leeftijd van fjouwer is het wel echt heel leuk. Wel een flapkeboek, maar wel een beetje informatief. Dus dat is zeker echt een oorrieder. Dan zet ik die hier daar. En dan als laatste, wat ik zelf ook als idee hier vond ik toch wel heel leuk. Dat is bouwen. Echt heel leuk om mijn grote broers zaak te doen. Maar dit is mijn magneten. Dus ik kan wel even Peter uitpakken. Dus je wordt wat vol. Wordt wat vol. Ik pak even een lidstapeltje eruit. Maar ik kan aan alle kanten op. Je voorop zit bijvoorbeeld een kasteel, een hinder, auto. Hier steekt nog Chelsea dingetjes bij. Dus ik steek nog iets, iets mobiels van maatje. Dus dit kun je nou eens kwijt. Hier. Scoot een beetje op. Maar ja, je kist dus gewoon alles maar met bouwen was maar worst. Ik kist er een goeske van bouwen. Ja, ik ben nooit heel flap van natuurlijk. Maar zo zien, de bloot gewoon onder kan zitten. Dus dat is zeker voor Ilda haar leeftijd echt wel heel leuk. Weet je. Oh, het puntdakje. Nou, sure. En dan ga je heel gauw, ga je iets bouwen. En alles is goed. Maar ik is zeker weer hier opzetten. Een beetje kasteeltje. Dus dat vind ik echt zeker een hele leuke. Dus ja, nou ja, ik hoop dat je hem zo wat meer opties hebt wat leuk is voor de famke van een Eresfjouwer. Misschien heb je hem zelf nog wel hele oorideeën. Dus we hadden de make-up spiegel, mijn make-up, Lego, een fotocamera, de knikkerbaan, magneten om mij te bouwen, Barbie, Semermin, altijd goed, een leesboek, flapkeboek, klei. Kleurkensmeelkwaar, maar in bakjes verdelen, maar een happer. En natuurlijk het omklaai stickerboek of magneten, iets in die richting. Dus ja, nou ja, ik hoop je dan weer wat hier en dat dit een beetje het idee weer van om je hem op een idee te brengen voor je cadeaus. Want het is altijd lastig en de band had je al alles, maar nou, ik geloof wel dat er dingen binnen dat je vooral je echt heel erg blij met mij te kennen. Dus ja, van ons successen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en vergeet net de chiller te downloaden van een nieuwe tablet als telefoon. Want naar de vlog. Hoi hoi!